Hey, welkom bij weer een nieuwe vlog. Het is vandaag zondag en zoals ik in de vorige vlog al heb beloofd, hier de beelden van de vorige gig. Die heeft plaatsgevonden in Den Haag, in Transvaal. Dat was het Suriname Festival, heb ik het goed? Want we hebben zoveel festivals, 7 Days Suriname, Suriname Festival, Sweet Sranang, We Love Su, weet ik veel wat allemaal, weet je. Dus ja, dit was Suriname Festival. Geniet van de beelden en laat vooral een comment achter, een like en vergeet je ook niet te abonneren. Yeah, ik ben met Rui en met Sherwin en wij lopen nu richting Transvaal, waar wij gaan optreden tijdens het Suriname Festival. Come on up, take time.
Met je. Ja, tuurlijk. Zij wilt op de foto. Oh, gaan we ook doen, ja? Ik zweer het. Het was eigenlijk niet van haar. Jij ook eentje? Ja. Kijk hoor. Het was echt super tof en het geluid was super. Dat mag ook wel eens gezegd worden. Die was aan het volgens mij. Echt heel goed geluid. Ja, tuurlijk. Hi. Geluk met haar. Ja? Cool. Ja, hè? Dank je. Hoe lang geleden? Ja, yeah. Jullie zijn nog steeds zo mooi. Goed man. Lang geleden. Wat was het eerste wat jullie deden? Met z'n allen op het schoolplein. Ja, alsjeblieft. Dankjewel. Hey. Helemaal uit Zwolle, jongens. Onze diehard fans. Dat is zo lief. Ze reageert altijd op alles. Komt heel vaak op optreden. Helemaal gelijk Zwolle. Ja, vandaag ja, man. Echt superleuk. Hoe voel je het? Ja, natuurlijk.
leuk. Ja. Ik ben al drie dagen oud, dus misschien goed. Oh. Zit ik weer in dezelfde setting, weet je. En ik kom die vlog online. Morgen. Morgen komt die online. Wat dan? Wil je drukken? Hoe heet jullie? Ashna. Ashna. Ja. En jij? Shirana. Oh, oké, okay. Nou, jullie zitten ook in de vlog. Jullie zijn genoten, hè, voor u? Ja. Ja, leuk man. Hier, ik ga zo voor jou. Hi. Oh, ja, tuurlijk. Ik ben ook in de vlog. Oh, ja, tuurlijk. Ik kijk echt overrichtig. Ja? Ah, leuk man. Ja, ben je toch in de vlog, hè? Ja, toch. Wij kijken samen. En ja, dit is de fotograaf. Yes. Oh, ja, ja. Ja, ik ga even Ik ben er nog bij. Zo, je bent nog overal, hè? Ja, natuurlijk. Ik ben overal. Ah, kijk leuk. Heel leuk. Kom, gaan we maken. Oké. Okay. Ja, ik was er één. Ik was er één. 9 september mensen. Zondag is het. Ik ben toch? Ik ben daar aanwezig. 9 september. Zonreis. Ik heb slaap, oké. Weet je, heb je nog wat te zeggen? Voor de kijkers. Ja. Van? Van de 9 september sowieso. Aanwezig via lobby. To famous. Next time is Zero Crew er zeker ook bij. Huh? Ja, zeker, zeker. Crew erbij. Ja, gaat de goede kant op. Zeker, kom weer ik wat uit. Ja, ik weet het. We zijn goede vrienden.
gelijk op het budget is gekomen. Ja. We staan allemaal op bang bang. Bang. Yes. Oh, hey man, hoe is het? Alright, we gaan even wat te eten halen, want ik sterf van de honger. Ik ga denk ik voor vleesworst of zo. Ik zie ook een waroom kraampje, dus dat gaat er ook wel in. Misschien ja, zout of zo. Ik heb cake gezien. Fix! Jij bent de juiste persoon om over eten te praten, vertel het. We gaan zo een rondje maken. Ja, is goed man. Relaxie, hè? En dan ga je het gelijk online zetten, je toch? Zeker, zeker. Ja. Ja, tuurlijk. Dadelijk glukt hij gewoon in mijn bek, weet je. Dit nou, Clary. Ja, dat soort dingen maak ik mee, weet je. Deze weet je man niet. Maakt de hoofd mee. Als zo'n man. Oh, geweldig. Jullie krijgen al die dansende mensen en ik krijg die secrets. Kan toch niet zo erg zijn, joh. Ja, wat? Elke keer. Elke keer is het gewoon raak, is het gewoon vissa. Dan is die dool niet goed, dan is dit. Ik zeg maar, dit is festival, het is geen Baitagana ding, weet je. Oh, ze komen bij jou klagen? Voor... Ja, en je weet hoe hard zij spelen. Dan zeggen ze, ja. Hoor je eentje zo in mijn oor tetteren zo. Nationale, maai! Nationale! Ik denk, shit! Nee, deze dingen, ja, serieus hoor. Jullie hebben echt, eigenlijk hebben jullie een leukere avond als mij. Ja, wij hebben last van niemand. Hey, nee, maak geen grap, man, zo. Nou, nah, soms heb je ook retards op het podium ineens, hoor. Ja, dat is ook wel zo. Ja. Hey allemaal, vandaag is het dinsdag. En ik ga even boodschapjes halen met Arohi. Deze is gewoon staand in slaap gevallen hier zo. Kipmadras, mijn favoriet. Hey, vandaag is het woensdag en mijn telefoonhoesje die ik besteld heb is er. Even openmaken. Nice. Cooking, falafel, zoete aardappelen, courgette, rosties en broccoli schijven. Gooi ik weg van je, moet ik nog even bewaren? Nee, gooi maar weg. Leuk hè? Met de eigen paddenbak. Hey, vandaag is donderdag en ik ben even in Spijkenisse Centrum. Met mijn ouders die zijn langsgekomen, dus dat is wel gezellig. Nou, mijn ouders zijn net naar huis. Kleine zit hier lekker in de keuken bij mij. Ik ga beginnen met koken. Ik heb net even rijst gezet. Ik moet deze bak weer even bijvullen met rijst. Ik ga gezellig koken. Kan niet missen op de telefoon, jij, hè? Zo, jongen, die is er reageren als ik wat zeg. Hallo! Nageltjes gelakt. Nou, Niels thuis, die let nu op de kleine. Dat betekent dat ik lekker ga douchen nu. En we zijn weer terug hier live vanuit het Suriname Festival in het Transvaalpark hier in Den Haag. En we hebben net een geweldig optreden gehad van Too Famous Crew in de Raiders. En ik heb niemand minder naast mij staan dan onze enige echte diva, Satana Lila. Hier, hoe is het met je? Ja, gaat goed. Gaat goed, ja? Met jou? Ja, gaat goed hoor. Ja. Geniet je een beetje hier? Heel erg, ik moet zeggen. En weer terug. De video
van ons interview van Party Vibe. Die staat online. Het was live, wist ik niet eens, maar het is wel leuk om terug te zien. True. Yeah. And I mean, you must always strive to get better, you know? So, yeah, I did. Yeah. Oh, wow. Really? Oh, that is amazing. Wow. Yeah. Okay. Well, actually, when you sent me a message, I checked out your account and it looked really good, but I hadn't heard of you before. But when I talked to my producer, he was like, what? Seriously? Because he did. He did knew who you were and everything. So he was really excited. Zit er lekker bij mama? Zit ze lekker bij mij, tegen me aangekropen lekker. Zo. Ik ben lekker masala kip aan het maken. Met linzen. En daar ga ik ook nog kikkererwten bij maken. Met rijst. Dus lekker Indian food vandaag. Zo, mijn nagels vloeken echt heel erg bij mijn outfit. Dit gaat lekker de oven in. Hier gaan wij heerlijk van smullen. Hey, vandaag is het vrijdag. En ik ben net klaar met koken. Aniel die kan elk moment thuis komen. Het telefoongesprekje wat je zojuist hoorde is van een... was met een bekende artiest uit het buitenland. Die mij een bericht heeft gestuurd dat hij een collaboration wil doen. Dat hij wil samenwerken. En ik kende hem eerst niet. Selecta, mijn producer, die kende hem wel. En hij, hij schijnt echt heel bekend te zijn. Hij heeft echt miljoenen views op zijn clips. En hij is zelfs gevraagd voor Bollywood. Dat gaat hij eerst doen. En als hij dan terug is, dan gaan we samen een projectje doen. Waar ik echt heel erg naar uitkijk. Hij vond mijn stuff, mijn materiaal en zo vond hij ook hartstikke leuk, hartstikke goed. En ik voel me vereerd. Ik kan er nog niet te veel over zeggen. Ik wil er ook nog niet te veel over zeggen. Zodra je dingen gaat lopen rondbezuinen, zijn er een hoop mensen die meteen... Zijn er een hoop mensen meteen die misbruik kunnen en willen maken. En dat wil ik voorkomen. Dus ik hou het nog even een beetje mysterieus allemaal. Ik heb vanavond een interview. Eigenlijk had ik een interview bij Sunrise FM. Voor ons optreden morgen wat plaats gaat vinden in Zaal Sunrise in Rotterdam. Maar ik had ook al plannen met Aniel, dus ik heb gezegd dat ik niet kan komen. Wellicht dat we het telefonisch gaan doen. Dus Wat ik ook heel tof vind, dat wilde ik jullie nog laten zien. De magazine, Disney Magazine, die is uit. Waarin ik weer een artikel heb geschreven. En dit keer is het een artikel waar ik super trots op ben. Ik had het jullie al een tijd geleden in de vlog laten zien. Dat ik ermee bezig was. En hij is eindelijk gepubliceerd. Dat is dit artikel. Het gaat over Kabir Punti. Het pad van Kabir. En dit is een foto van... mijn overgrootvader. Zeg ik dat goed zo? Het is de opa van mijn vader. En hij, eigenlijk moet je het artikel gewoon lezen. Op Facebook heb ik hem ook staan. Ik heb er echt wel heel veel leuke reacties op gehad. En ik ben gewoon echt dankbaar dat het gepubliceerd is. En dat heel veel mensen nu zullen lezen over mijn overgrootvader. Over wat voor bekende man hij was en wat hij allemaal heeft gedaan. Want het zijn hele goede daden geweest. Hij heeft het niet allemaal in zijn eentje gedaan hoor. Maar hij was wel heel bekend. Hij heeft ook heel veel mensen genezen en zo. En hij heeft grootse dingen gedaan. Dingen die niet zomaar vergeten mogen worden. Dus ik ben heel blij dat ik dit heb kunnen doen. Vijay Mitrasin, bedankt voor het publiceren. En je kan deze boekjes overal in Surinaamse, Hindoestaanse winkeltjes krijgen. In toko's en zo. En ook tijdens feestjes, tijdens dansies en alles en zo. Meestal ligt er dan ook een stapel. Dus check it out. Laat me weten wat je ervan vindt. Ik ben er echt super, super trots op. Even mijn beddengoed verwisselen. Moet ook gebeuren, of course. Nou, ik word zo gebeld voor een interview, dus ik moet even mijn telefoon in de gaten houden. Ik word gebeld door Sunrise FM over ons optreden van morgenavond in Zaal Sunrise.
Faya Lobby heet het event. En ik heb ontzettend veel zin om op te treden daar. Dat is ook de zaal waar Aniel en ik zijn getrouwd trouwens. Het is vandaag vrijdagavond en wij gaan gezellig een spelletje Wie ben ik spelen met z'n twee. Ronde 1, wie ben ik? Opdracht, raad de niet zichtbare naam van een persoon of personage op het bordje voor je. Elke speler krijgt 2 keer 60 seconden om te raden wie hij is. Ronde 2, wat ben ik? Opdracht, raad de niet zichtbare namen van voorwerpen of dieren. Elke speler krijgt 2 keer 60 seconden om te raden wat hij is. En ronde 3, waar ben ik? Opdracht, op het kaartje staat de locatie. Elk team moet binnen 60 seconden raden wat zijn locatie is. Oké, dus je hebt een zandlopertje. Lees wat het is, dan moet je mij zeggen, ja. Lees maar. Ja. Moet je luisteren. Moeten we gewoon Amsterdam of eerst eentje? Eerst eentje, toch? Okay. Eerst gewoon wie, dat is het makkelijkst, toch? Begin jij met vragen stellen? Je krijgt 2 keer 2 minuten, krijg je, ja. En wie, met wie beginnen we? Wie ben ik? Ja. Oké. Ben ik een man? Ja. Ben ik een sportman? Nee. Televisie? Ja. Presenteer ik een programma? Nee. Ben ik acteur? Nee. Lees ik journaal? Nee. Zit ik in een serie? Nee. Doe ik het niet weer? Nee. Je komt wel op tv, maar het is niet een tv-carrière of zo. Nog een keer? Wat? Je krijgt 2 keer een minuut. Oh. Maak ik eten? Nee. Doe ik iets voor een goede doel? Zo kan je het wel zien. Is het een plek in huis? Nee. In een ander land? Nee. Gaan we er vaak naartoe? Nee. Dus geen winkels. zo'n geestelijke plek? Nee. Is het in Rotterdam? Ja. Heb je het ook in andere steden? Nee. Oh, de Erasmusbrug. Nee. De Euromast. Nee. De Kuip. Ja. Serieus? Ja. Eindelijk eentje goed. Kastvleer. Ja. Ja? 1-1. Nee. Oké, ik ben... Ben ik een gerecht? Pasta? Nee. Spaghetti? Nee. Bami? Nee. Rijst? Nee. Zit er rijst bij? Nee. In het Nederlands? Is een compleet gerecht? Nee. Dus gewoon een iets wat je kan eten gewoon wel. Een snack? Nee, niet echt. Soep? Nee. Is het een soepgerecht iets? Nee. Is het voorgerecht? Nee. Pannenkoeken? Nee. Poffertjes? Nee. Nagerecht? Nee. Hoofdgerecht? Hoofdgerecht. Vlees? Ja. Steak? Nee. Een burger? Nee. Hint? Je had het eigenlijk al gezegd, maar niet voor je benaming. Huh? Steak? Ja, nee. Biefstuk? Hi! 2-1. Hi, vandaag is het zaterdag en wij gaan naar Aniel's ouders toe. Vanavond heb ik ook een optreden, maar heel laat in de nacht pas, rond
3 uur volgens mij. Onze bed sluit af tijdens Faya Lobby. En het weer zit een beetje tegen. Het is nu flink aan het onweren. Gisteren heeft het heel de dag geregend. Dus ja, we kunnen niet echt wat gaan doen of zo strakjes overdag. Zo, hoor je dat? Wauw. Jeetje. Nee, is helemaal fris, hè? Het is helemaal schoon. Geen stinkvoetje meer. Zo. Blijf het op. Nee, is helemaal schoon. Zo. Wij zijn onderweg naar Zuidplein. Ik heb cravings. Ik heb echt trek in vleeswurst en zoute soep. Dus dat gaan we even halen. Ja, ziet er wel lekker uit. Ja. Het eten is wel super lekker hier zo. De zout al is super heerlijk. Een van de weinige plekken waar zout is op zo lekker is in Nederland. Ik heb me even klaargemaakt voor het optreden strakjes. Ik heb dit pakje vandaag gekocht. Ik ben er ontzettend blij mee. Ook echt mijn favoriete kleur gewoon. Dus ik ben er helemaal klaar voor. Kimberly gaat mee, vriendinnetje van mij. Dus dat gaat super leuk worden. Heb je zin in. Ja. Tjoe tjoe. We zijn allebei roze. Allebei roze. Nou, Kim kan elk moment hier naartoe komen. En dan is het alleen nog even wachten op Sharon. En dan off to sunrise. What's up? Ik zit in de auto met Sherwin, met Ronald en Kimberly. Oh, superleuk. Dit is echt mijn party buddy gewoon. Nu van weer naar lang. Dit is van way back. Way back. Veel te veel meegemaakt. Overal, letterlijk overal en nergens. Overal waar we gewoon langs rijden. Vanuit Spijkenissen naar Sunrise. Waar is dat? Marconiplein of zo? Ja. Overal gewoon waar we gebouwen en dingen zijn zo zien. Oh ja, weet je nog hier? Oh ja, weet je nog hier? Weet je nog hier? We hebben echt de gekste shit meegemaakt. Maar echt super leuk, super gezellig. Ik ben blij dat je meegaat. Dankjewel. Wordt weer echt super leuk. Dat mee mag. Zoals van oud. Zware security check. Nee toch? Thank you.
Oh,
naar Rome.